What a piece of junk. Aflevering 4, dat wil zeggen issue 4 alweer van de Millennium Falcon van D'Agostini. Oh, dat is grappig, ik zie nou deze bovenin voor het eerst staan de prijs, wat zo'n weekblad nou eigenlijk kost. 8,99 pond en voor Ierland kost die €10,99. Ik heb geen idee wat die eventueel gaat gaan kosten als die in Nederland uitgekomen. Of die dan ook €11 gaat kosten. Ik heb het eerder idee van niet, maar dat weet ik niet zeker. Maar er staat hier al een prijs op geprint. Dat is niet eens in de gaten eigenlijk. Issue 4. En we gaan weer terug naar de X-Wing. Die hadden we vorige week ook behandeld. Opnieuw gaan we over de X-Wing praten blijkbaar. Oké, de bouw van het model van de X-Wing. Onze favoriete monstertjes, de Ewoks. We gaan over Endor. Dan terug naar de Falcon. Hull frames en plating. Met een uitgebreide tekening van hoe de zogenaamd echte Falcon zijn armor heeft. En de bouw. We gaan verder met de bouw. Een klein onderdeel van de cockpit blijkbaar. En een deel van het framewerk weer. Daar wordt weer met kleine schroefjes werken. Even kijken de onderdelen kijken die geleverd zijn dit keer. Inderdaad, framewerk. Een stuk van het cockpit zullen we zien. En dit zijn weer nieuwe schroefjes. Die ken ik niet. Verbindingsstukken. En de kleine bekende zwarte schroefjes. Dit zijn nieuwe schroefjes dit. Ik heb geen idee waar ze gebruikt worden, maar dat zien we dadelijk wel. Ja, dan gaan we ze meteen weer bouwen. Oh, hier komt inderdaad dadelijk het onderdeel wat er vorige week bij zat. Maar het zat bij niet vastmaken. Dan gaan we het doosje openmaken, maar weer. Kijk, dit is zo makkelijk gaat als de vorige week. Nee, dat zit iets beter vast dit keer. Verdikkie. Nee, dit gaat niet zo makkelijk als vorige week. Nou, gelukkig heb ik een schaar. Even kijken of we de goede kant inkerf. Zo. Zo. Even opzij. Even openleggen maar op het handleiding en laat daar dit keer niet eigenwijs zijn en gewoon het ding doen lezen dat ik aan elkaar zetten ben. Ik zal dadelijk iets moeten gaan verzinnen om die schroefjes wel te bewaren, want ik merk dat er gelukkig elke keer reserveschroefjes meegeleverd zijn. Ik hou er meestal toch een paar over. Oh, ik ben er al. Oké, laten we beginnen met het cockpit gedeelte, zie ik. Laten we even op volgorde doen. Dit is een detail voor de cockpit. En de cockpit had ik hier neergelegd. Oh. Wat we vorige week aangewerkt hebben. Dus even kijken. Dit komt. Even kijken. Zo te zien. Zo. Ook hier ga ik het niet helemaal super vast maken. Ik weet niet zeker of ik hem nog ga lijmen. Of ga schilderen in ieder geval. Oh. Oké, dit gedeelte is die. Ik zal even de camera een beetje draaien. Ik zie dat de camera niet helemaal jovel staat, zo te zien. Oké. Daar zitten we. Oké, nou dat was snel gebeurd. Nu krijgen we het gedeelte van de schroefjes. Dus even de schroef even uithalen maar. En de verbindingsstukken. Oké, we hebben twee redelijk zware metalen frames. En ik heb vorige keer geleerd dat er dus hier een hele mooie tekening staat van waar alles komt. Dus laat ik dat even leggen. Even kijken. Nee, dat doe ik verkeerd. Nu alweer verkeerd, want hier hebben we het onderdeel wat we vorige keer gebouwd hebben, zo te zien. Even kijken. Even kijken.
Aha. Deze dingen komen dus in het verlengde, geloof ik, zo te zien. Even kijken hoor, ik goed doe. In het verlengde komen ze zo. Ik denk dat ze zo komen inderdaad. Als ik het zo zie. Ja, even kijken. Dit is, even spieken, hoe noemen ze deze? TF5. Dus even kijken wat het nummer hierop staat. TF5. Ja, deze komt dadelijk hier. Deze komt dadelijk daar. Goed. Nou. Even kijken. Leg ze onze boven neer. Dus onze boven neer leggen. En deze onze boven neer leggen. Zo. Insert the black fixing screw at point A in the diagram. Do not fully tighten. Nou, hier hebben we schroef. Dus wat schroefjes. Even kijken. Heb ik hier even tijdelijk even het pakje even gebruiken. Om de schroefjes even in op te bergen tijdelijk. En het schroevendraadje. Oké. Even kijken. Dus. Holding the parts together, insert a black fixing screw at point A in the diagram. Even kijken, hier is het diagram. En daar zie ik al wat het is. Dat is hier, hebben ze het over. Dit is punt A. Oké. Oké. Eens kijken of die er netjes in gaat. Okay, do not fully tighten. Dat doen we dus niet. Hij zit niet meer vast. Use the two fixing screws to secure TF6 to the spare holes in the forlocator at point B. Even kijken op het diagram. Waar is punt B? Daar. Dus dat is. Dan bedoelen ze mee TF6. Jij bent TF. Dat is een goeie. Wat ben jij? Jij bent TF6. Dus dan moet ik. Wat raar dat je die als eerst. Nou ja, het zal wel. Even kijken. Dus. Deze komt hier. Waarom zou je niet eerst deze? Waarom moet je eerst deze doen? Dan vraag ik me af. Wat raar. Even kijken op de tekening. Heb ik nou eerst weer verkeerd te doen? Heb ik nou weer. Oh, ik heb eerst 5 te doen. Ik had eerst deze moeten doen. Oké. Dus ik heb het niet goed te letten. Nou, dan moet ik dus deze nog indraaien. Ik heb 5 zitten vast te maken en ik had 6 moeten vastmaken. Oké, dan niet. Dan doen we het alsnog 6. Laat 5 maar zitten. Dan is het uiteindelijk toch ook goed. Oké, en hup, erin. Jij wil niet. Die wil niet. Waarom wil die niet? Dat is een goede vraag. Waarom wil die niet? Hij wil niet, omdat... Geen idee. Ik doe maar even overnieuw dit. Hup. Als ik het zo zie... is er een probleem met het gaatje in frame 6. Als ik het zo zie. Maar ik weet niet zeker. Ik wil even een keer proberen nog. Misschien dat ik er gewoon verkeerd voor zit. Oh ja, ik denk dat ik hem toch. Oké. En dus dan moet ik nu deze vastmaken. Oké. Oké. Yes. En de nummer 2. Die komt hier. Hier we are. Oké, niet super vast. Oké, dat is stap 3. Dan take a 4-hole connector and line it up to the assembly at point C as shown. Er is één probleem, is dat op de foto, als ik het zo zie, ligt hij op zijn kop en op het diagram ligt hij rechtom. Dus je moet hem elke keer even draaien om te kijken waar C dan is. Even kijken. Dan is het dit dus, is C, is dus hier. Oké. Dan moet ik een
4 per connector nodig. Dat is een beetje jammer. Dat hadden ze beter anders kunnen pakken, denk ik. Use the 2 screws to connect. Oké. Dan heb ik een schroefje. En die gaat in het gat. Niet de manier zoals het hoort, maar dit is mijn manier. Oké. Was het wel stress? Het is. Oké. Die zit. De camera staat niet echt goed, hè? Dat is beter, denk ik. Zo kan je het beter zien. Oké. En het tweede schroefje komt hier. Oké. Even kijken of het klopt. Dat is C, dat klopt. Stapje 4 was dat. Oh, dat was stapje 4 en stapje 5. Oké. Position part 2, dus hulpframe 5. Nou, dat is die die ik dus net vastgemaakt heb. Even kijken, wat hebben we hem zo zien. Hulpframe 5 zit. Dat is zo te zien. Oh jee. Dat is deze. Ja. Even kijken hoor. Het is stap 5 waar gebleven. Nee. To the framework as shown. Dat heb ik al gedaan. En dan holding the two frames together. Two fixing screws loosely to the connector point at D. En ik heb het vermoeden dat is deze. Dat is het enige punt waar ik nog een connector zonder schroefjes zie zitten. Dus dat zal wel inderdaad die wel zijn. Oké. Schroefje erin. Schroefje op de schroeven draaien. Oké. En zachtjes aandraaien. Het is heel verleidelijk om hem muur vast te draaien, maar er zal een reden voor zijn dat ze dat niet willen. Dus voilà, dat was stap 7. Stap 8. Use another fixing screw to secure the joint connector point A. Voor mij heb ik het net al gedaan dit. Dat was die. Ja, zie je wel, dat was die ik per ongeluk eerst gedaan heb. En dan fit the second connector at point A. Even kijken wat dat nou weer is. Ik denk dat dat zo te zien hier is. Maar even kijken. Ja, klopt, dat is daar. Dan heb ik een connector en ja, die komt daar. En ik hou inderdaad dadelijk weer 1 schroefje over. Ik dacht dat deze schroevendraaier dat deze magnetisch was, maar blijkbaar dus niet. Even kijken hoor of ik het nou goed heb. Heb ik het nou goed? Ja. Nee, hij is niet magnetisch. Schroevendraaier. Oké, dus die komt hier. Het is wel makkelijk geweest, toch dat deze magnetisch was. De andere mensen die hem aan het bouwen waren, dacht ik dat ik zag dat hij magnetisch was. Zo. Er staat bij draaien stevig genoeg aan om de boel in elkaar te houden. Nou, dat is niet noodzakelijk om hem heel stevig te draaien, want het past allemaal als gegoten. Oh, schroefje. Ja. Het past als gegoten, dus ik hoef niet echt super vast te draaien. Kom op. Vond ik je wel op je licht. Maar daar zie ik alweer. En ik heb het iets donker in deze werkplek gemaakt nu. De volgende keer wat meer licht. Zo. Ik heb die andere schroeven nog niet gebruikt trouwens. Oké, dat was stap 8. Stap 9. Even kijken. Dan take the frame assembly plus part 10. Dat is de hull plating from issue 1. Dat is deze. You also need the silver screws. Oh, nou oké. Het is time. Dat zijn we zeker. Oh, dat zijn deze schroeven zijn bedoeld om hullplating vast te maken. Fit the plating over the frame assembly as shown. Dat had ik eigenlijk al voorzichtig gedaan. Dus dat,
Oké. Nou, die wil niet helemaal werken, zie ik. Klik. Checking that the 8 lugs on the plating have all fitted into the matching holes. Yes, I have done that. And then fix the plating with the silver screws. And they cut down their own thread, so be careful not to over tighten them. Met andere woorden, ze maken door het vastschroeven een eigen schroefdraad aan in het plastic. Met andere woorden, niet te keihard aandraaien, want dan draaien ze lam. Dat zijn dus, nu gaan we de hulplating vastmaken aan het frame. En er staat nu bij dat ze niet los hoeft te draaien. Dus ik ga ervan uit dat ze nu op de weest, dat ze nu echt, ja, dat ze niet meer los hoeven. Of dat ze in ieder geval niet meer aan hoeven gedraaid te worden. Eigenlijk is ook dat het maar eenmalig is dat je deze in elkaar zet. Oké, nou dat gaat als de gesmeerde bliksem. En het maakt natuurlijk het geheel van het frame ook een stuk steviger nou. Nu dit plastic vast zit aan het frame. Spoel maar even door hoor. Zo, stapje 5 was dat van de volgende pagina en ik kan tijdelijk eventjes, waar zijn we, deze vastmaken, maar er staat bij niet permanent. Wow, waar ben je, daar ben je. Dit is dus hoe ver we nu zijn. En om het helemaal compleet te maken, zou dan dus waarschijnlijk deze eraan komen, daar ergens hier, denk ik, of hier. Maar zover zijn we nog lang niet. Oké. En gelukkig heb ik inderdaad van die zilverkleurige groefjes nog eentje over. Dus die gaat bij de reservegroefjes, voor het geval dat er eentje op de grond mag vallen in de loop van de maanden. Goed. Nou, het waren opnieuw niet veel onderdelen, maar er was wel iets meer bouwwerk dan vorige week. En zo te zien zijn de onderdelen van issue 5 ook niet al te veel, maar wel interessant. Het kan niet altijd feest zijn. Oké, so far so good. Wordt wel aardig een beetje gewicht trouwens. Dat hele ding heel de vakon gaat worden dadelijk, al die metalen frame. Wordt niet een van de meest lichtste bouwpakketten trouwens. Geef niet, geef wel lekker stevig. Goed, dat was issue 4. En dan wachten we op issue 5 volgende week.